Hey Bouke, dat ik die hier tref, jongen. Hey Reinoud, ja jongen, ik zal alleen op zoek naar de wielsters. Hey Bouke, zus ik een skriers? Nee Reinoud jongen, we vernemen hoe koud het is. Die skriers die zitten lekker in het boetenland oerwinter in. Oh, want ik wil nog juist wat meer weten over de skriers. En waarom komen ze nou naar Friesland? En waarom kiezen ze nou voor een gebied als de Workumerwaard? Nou, ik kan niet zo vertellen over het vitale landschap in gemeente Zuidwest-Friesland. Een landbouw en landschap hek in de portefeuille zetten. Portefeuille? Ja, dat betekent net dat ik het achter in de bossen heb, maar dat ik me elke dag inspan voor ons landbouw, voor ons natuur en ik voor ons gruidevogels. Want als ik zo naar die sjoggen wethouder Bouke, dan sjog ik een echte vogelman. Ja, nou, ik ben hier opgegroeid vanzelf, dus ja, dan hou je van gruidevogels. Maar Reinoud, als je echt goede vragen moet stellen, dan kan je het beste bij een echte vogelman wezen of vanzelf bij een boer. Want die heeft de gruidevogels bij hem in het land zetten. Dat is natuurlijk zo. Was toch nog echt wat meer weten over de skriers of voor een orengraaide-vogel? Of hast je een vraag aan de boer wat hij nou doet om die vogels naar zijn land te halen? Stuur die vraag dan op via een filmpje, via WhatsApp, naar dit nummer en dan zorg ik je hem de andere keer in een nieuwe video.